Vanaf 14 maart mag je weer naar de stembus voor de gemeenteraadsverkiezingen. Maar ja, waar moet je eigenlijk op stemmen in al dat politieke geweld in jouw gemeente? Want er is zoveel keus. En wat is eigenlijk de visie van al die partijen op de komende 4 jaar? Nou, in de Stempotlood Challenge hebben alle politiek vertegenwoordigers van die partijen hun visie voor de komende tijd op het doek getekend of geschilderd. Vandaag de partijvertegenwoordigers van de gemeente Reimerswaal. Dit waren hun creatieve schilderijen. Mijn naam is Olaf Butijn en ik ben de lijsttrekker namens het CDA in de gemeente Reimerswaal. Als CDA Reimerswaal geloven we in de kracht van de samenleving. Vandaar dat ons slogan voor deze verkiezing ook is Samen sterk. En samen met projectontwikkelaars, inwoners en bijvoorbeeld ook Beverland Wonen willen we woningen ontwikkelen voor onze jongeren. 200 woningen de komende 4 jaar met een maximale verkoopprijs van 3 ton. Daarnaast willen we bijvoorbeeld dat de Zandijk, de ontsluiting Ierseke, dat wordt heroverwogen. Oftewel dat er een poldertracé komt. We hechten ook heel veel waarde aan cultuur. Vandaar dat bijvoorbeeld het Podium Reimerswaal wat ons betreft ook gewoon open moet blijven. En dat we als gemeente daar ook financiële steun aan leveren. En als laatste voor onze jongeren die studeren buiten onze provincie 2 keer per uur de rechtstreekse treinverbinding met de Randstad terug. En ik zeg dus gewoon samen sterk, stem CDA. Alvast bedankt. Ik ben Michiel voor de ChristenUnie in Reimerswaal. Mijn schilderij heeft een aantal onderwerpen. En centraal zie je dat het raadsbrede akkoord staat. Dus we willen met alle partijen samen dus, de beslissingen maken. En dat is onze slogan ook, samen recht doen. Verder nog een aantal thema's. Je ziet hier een stuk cultuur en natuurlijk de windmolens. Daar kunnen we meer geld aan verdienen. De lusten en de lasten. Verder een gezonde economie en bouwen binnen de kernen. Meer huizen zoals u ziet. En een belangrijk thema voor ons als ChristenUnie, omzien naar elkaar. Stem dus ChristenUnie. Ik ben Kees Verburg uit Halsweert, lijsttrekker voor de Partij van de Arbeid in de gemeente Reimerswaal. Ik heb geprobeerd te schetsen wat wij belangrijk vinden voor de inwoners van Reimerswaal. De inwoner staat centraal. Die moet zich welkom voelen in onze gemeente. Hij moet zich thuis voelen. Daaromheen hebben we geprobeerd aan te geven wat belangrijk is voor het thuisvoelen. Sport en cultuur, recreatie en toerisme, bedrijvigheid. Vandaar heb ik ook een mossel en oester getekend, omdat het toch een belangrijke sector is in onze gemeente. Maar ook goede openbaar vervoervoorzieningen en zeker ook voldoende woningbouw. Want daarom breekt het momenteel aan. Woningbouw voor alle doelgroepen, dus ook seniorenwoningen. En tot slot een goed gevulde schatkist. Het is belangrijk dat ook mensen die een steuntje de rug nodig hebben terecht kunnen bij onze gemeente. De inwoner centraal. Ik ben Ida Sinke, lijsttrekker VVD Reimerswaal. Wat ik hier heb getekend zijn de speerpunten van de VVD Reimerswaal voor Reimerswaal. Wij vinden het belangrijk dat de pijlers van onze economie, de schaal- en schelpdiersector en de uiensector voldoende aandacht en kansen krijgen om zich te ontwikkelen. Daarnaast vinden we het heel belangrijk dat er een langdurige verblijfsrecreatie komt op Ierseke door middels een hotel. Woningbouw in heel Reimerswaal is belangrijk, dat er woningen gebouwd worden voor elk wat wils. De ontsluiting van Ierseke en de bedrijventerreinen Nishoek en Olzendepolder moet op een toekomstbestendige manier. In Rilland vinden wij dat het mogelijk moet zijn om hoger te mogen bouwen dan wat er in de regel staat. Daar moeten we dus ons inzetten dat dat mogelijk gemaakt wordt. Krabbedijken heeft al heel lang gewacht op een mooi voetbalveld. Wij vinden dat daar niet langer mee gewacht kan worden. VVD Reimerswaal voor ons allemaal. Dat was de gemeente Reimerswaal. Op onze website omroepzeeland.nl kun je alles nog eens even rustig bekijken. En vooral heel veel succes gewenst met kiezen.